Maakt een prachtige overstap naar Feyenoord. Ken je de Champions League helemaal uit je hoofd? Ja, die ken ik wel. Alleen ik moet eerlijk zeggen dat ik daar nog helemaal, helemaal niet mee bezig ben. Eerst hier met PEC dit afronden. En hopelijk met een kampioenschap. En nou, in ieder geval promotie, maar hopelijk met een kampioenschap. En daarna gaan we verder kijken. Heb je er al wel veel zin in? Ja, zeker heb je er zin in. Alleen zij zijn daar nog bezig in de Europa League, in de competitie. En wij hebben dat hier. Dus je bent er wel een beetje mee bezig, maar ook weer niet zo. Omdat je hier nog echt een klus te klaar hebt. Ja, je hebt dan ook een 4-jaar contract getekend bij Feyenoord. Voorzie je voor jezelf ook misschien wel een Mats Wiever scenario? Dat is een ideaal scenario. En hij heeft laten zien dat je vanuit de KKD ook baasspeler kan worden bij Feyenoord. En, Daar ga ik ook voor en ik heb alle tijd en die ga ik zeker gebruiken en ik heb wel zin in straks. Zou je dat misschien volgend jaar wel tegenover Barcelona in de Champions League? Ja, wie weet. Nou, Feyenoord moet eerst dan maar eens doen, kampioen worden en als ze die worden volgende Champions League halen. En, nou, daarna zien we wel verder. Iedereen die praat alsof ze kampioen zijn, maar volgens mij hebben ze een aardige voorsprong, maar ze moeten nog maar even waar zien te maken.